schitterend de eindmedaille krijgt bij Jurgen de Zinder. Dan voor de tweede plaats met 35 seconden Anne de Valkenheer. Dat is het dankje en volgende plaats de Katapis Watermeer. En de gouden medaille in de eindklassering gaat naar nog een juniorinfeiten met slechts 29 punten op de 8 proeven. Eerste plaats voor 1 Pinter. Goed, en dan krijgt de zanger van de organisator van het eerste. François Lijssen met tussen 92 graden, dames en heren. Bruno Hendricks, die krijgt ook nog een mooie vis. Schuim of spuitbaan moeten zeggen, uit handen van iemand even Hermans. De kussen volgen er nog bij en de link van Zon, die dan nog zeker wel de spuiten doen. Voilà. Als je een foto nog afkrijgt, al je Franse blauwe in de traditie in het park. Toeschouwers opgelegd, zo'n vrucht kan veel rijden. En de diensten die begint er heel daaronder. Ja, en professor aan deze eerste drie dames. Danny van der Broek. En voor Danny is dat de 49ste medaille in zijn ganse carrière bij de Masters of October. De zilvermedaille met 24 punten op de tweede plaats Erik van Stijlingen. En Erik was ook de laureate straks bij de Velders bij deze Masters. En de eerste plaats met slechts 18 punten Erik Kroek. Oké, dat is nog goed doen overal. Ik heb een nieuwe poging van een vraag stellen. Dat zijn twee nieuwe leden, Erik en Erik. Een vraag stellen aan Danny. Twee nieuwe jonge gasten die er overkomen, 55, jij bent wat ouder. Vorig jaar stonden er wat hoger op het stapopje, maar de leeftijd. Ja, oké. Op de tweede plaats met een totaal van 24 punten, tweede plaats is voor Dirk Vermeijeren. En de winnaar bij de veteranenserie met slechts 12 punten, eerste plaats voor Dirk Mertens. Ja, dat was de nummer van Wiegen. Ja, dat wil ik andermaal belasting van organisator en deelnemer. Ja, maar dat weet ik op voorhand. Alleen, ja, de proef werd vroeg gestart, was 6 kilometer en vandaag is dat hectisch. We merken al om 7 uur af en tijd. Vanmorgen kan alles slapen, maar ik doe het zo graag. Ik doe vooral uit deze mensen, zo graag zal ik al het zien. Ik heb vast niet, ik heb van de Frans gekregen, ik weet het niet meer van de Unie zo. Het is een ongelooflijk creëren. Ik hoop dat we nog jaren mogen door en ik hoop op de steun van alle mensen om te blijven komen kijken en dat te promoten. Om een jongeren naar hier te krijgen, want dat is heel belangrijk. De juniors, dat is de toekomst van de nachtkant. Als die wegvallen, dan is dat binnen 10 jaar gedaan. We zijn nog de enige organisatie. Je ziet het, we doen er alles aan om het zo mooi mogelijk aan te organiseren en nu allemaal te bevoorraden en de mensen gelukkig te maken. En daar doen we het voor en ik hoop dat blijft nu. Dank u. Oké, we horen een prachtige speech bij de ouders. De promoting van onze achterkant naar voren te brengen. De weekenders volgend jaar krijgen we een jubileumjaar, dat is 65 jaar. Dat heeft toch wel wat te betekenen. De andere inderdaad voor Wart Joris. Als de tweede plaats met 30 punten Aldan de Dekker. In Hellen zit 16 punten op zijn 8e proeven. Eerste plaats, de gouden medaille bij onze junioren, Matthias Verdessen. Alexander, en met 72 punten de bronzen medaille voor Lander Dierken. Ja, Lander, ze springen op de eerste plaats, hè? Ik heb ze zo afgebracht. En dan de tweede plaats met een totaal van 60 punten. Tweede plaats voor Stefan van Aals. En ja, er was dit jaar heel een uitzending en met slechts 36 punten
overwinnaar van deze 64e uitgave van de achtkamp van Braschaat. Winnaar bij de senioren, Walter van der Mas. En zijn overwinning vieren. En gaan ook een paar vragen stellen, jongens. Mooi licht uit de auto direct de kaart op. Ja, ik had eigenlijk vooral dat ik niet vol aan het rijden. Het is toen ik pijn had of zo, de pijn voor de eerste keer. Maar ja, ik heb geen big lust om die klas te nemen en zo, dus dat was gewoon concentreren. Dat is zeker van dat is ook de eerste keer in de België, dus het is mooi dat er iemand kan winnen in de België. Zoals dat ook zo aardig voor gereden, of was toevallig dat een Stefan een beetje terugviel en dan Jan, dat kan niet eens meekomen. Nee, ik vind dat het wel vol voor gereden. Dus inderdaad, voor mij inderdaad, en ik heb een beetje eigen doelgroep en voor mij is het wel de belgroep. Ik denk dat ik nog maar één keer op podium heb gestaan op de 7 jaar dat ik in Nederland gedaan. Dus ja, dan heb ik een afspraak met een overwinning. En zeker na zo'n mooi jaar van mij, dat is wel een keer met elkaar. Het is mooi dat je aan verschillende proeven kan winnen als het voorste podium staat, niet alleen in de zesde, maar ook de andere proeven. En de toekomst misschien echt overschoten waar die trainen ook hebben. Meer dan een top 10 was die koos, dat meer dan de reden maar goed, we zien je bijna terug, 14 december in de Ruiter van Braschaat. Geef een dadelijk applaus Lander, Wouter en Stefan. Ja.